NTR. Het is 10 juli 1584. In het hart van Delft verlaat een man zijn logeeradres. Hij komt uit Frankrijk en hij heeft een afspraak met Willem van Oranje. Onder een valse naam. François Guillon deed zich voor als een Franse protestant die hulp aan kan bieden. Hij had het vertrouwen van de prins gewonnen en had al een keer een opdracht voor hem uitgevoerd. Maar François Guillon is niet wie hij zegt die hij is. Hij is geen Franse protestant, hij is een Franse katholiek. En zijn echte naam is Balthasar Gerards. De prins had gegeten in de zaal hiernaast. Komt de hal ingelopen en ziet hier staan, op de plek waar ik nu sta, Balthasar Gerards met een ratslokpistool in zijn binnenzak. En op het moment dat hij de prins ziet, schiet hij. En het is een mini-kanonnetje, in één schot, 3 kogels. Recht door het hart van de prins. En de kogelgaten die daar zitten zijn nog altijd een tastbare herinnering aan die gebeurtenis. Kogels. Meteen. 3 stuks. Gaan in de loop met kruid. En dan ontsteek je dat met het ratslot. Een wieltje, daar gaat een vuursteen langs. Het is net een aansteker van nu. Het nieuwe moordwapen van de 16e eeuw. Geen gedoe meer met een lontje en daar moet dan weer vuur bij. Nee, je bent ready to go. Modern. Snel. En daar lag hij, de man die we nu kennen als onze vader des vaderlands. Leider van een opstand tegen de toen wettige heer over de Nederlanden, de koning van Spanje. Die was katholiek, de opstand was protestant en Willem was leider van die opstand. Maar uiteindelijk een man die nooit helemaal kon kiezen. Het type dat de boel bij elkaar probeert te houden, katholiek en protestant. Dat was zijn tragiek uiteindelijk. Altijd het midden zoeken, terwijl iedereen uit dat midden verdween. Steeds meer alleen achterblijven. En dan die kogel. Wat een lot. En dat alles nog maar 8 jaar nadat diezelfde Willem een enorme kans krijgt om protestant en katholiek achter zijn opstand te krijgen. Een kans die hem in de schoot wordt geworpen door de troepen van de Spaanse koning zelf nog wel. 1576. Het Spaanse leger vecht dan al bijna 10 jaar in de Lage Landen. Vooral in de provincie Holland, waar de protestanten zich hebben genesteld. Maar al die tijd krijgen de Spaanse huursoldaten nauwelijks betaald. Ten einde raad, op zoek naar geld en voedsel, trekken ze naar het zuiden, Brabant en Vlaanderen. Provincies die juist katholiek zijn gebleven en loyaal aan de Spaanse koning Philips II. Sommige soldaten hebben al 6 jaar geen geld meer gekregen. 6 jaar lang zonder geld in een vreemd land. Die zijn wanhopig, ze zijn nat, ze zijn hongerig. Het is bijna winter en ze moeten iets. En gaan daarom muiten. Geld is nodig om in leven te blijven. In Brabant en Vlaanderen roven de muiters eerst hele stukken platteland leeg. Maar de rijkste buit, dat zijn de steden. Antwerpen vooral. De muiters weten de stad binnen te dringen. Wat volgt, is een 3-daagse nachtmerrie. Het gaat mis op zondag 4 november 1576, dan komen de muitende troepen
de stad binnen. Op dit schilderij kan je dat heel goed zien. De soldaten zie je op de voorgrond. Hier belagen ze een jonge vrouw die nog zo voor zich smekend staat te bidden om haar niet te verkrachten, te vermoorden, wat ze dan ook willen. Een man wordt naakt uit het raam gegooid. En hier zien we nog een man die wordt aan zijn genitaliën opgehangen. Gruwelijke details die vertellen hoe de Spaanse soldaten probeerden aan geld te komen. Op 17 november hoorden we over Antwerpen dat er een kuil gevuld was met wel 6000 doden. En dat er nog een kuil zou komen, die ook wel vol zou komen met mensen die nog overal vermoord lagen. Het nieuws van Antwerpen gaat als een lopend vuurtje rond. Uit woede en uit angst voor de muiters keren ook katholieke gewesten als Brabant en Vlaanderen zich van de Spaanse koning af. Ze zoeken hun toevlucht bij Willem van Oranje, de leider van de opstandige Calvinisten. Alle gewesten, alle geloven, protestant en katholiek, slaan de handen ineen. Met de pacificatie van Gent. Ja, hier is het dus gebeurd. Hier is de proclamatie geschied van de pacificatie van Gent. In deze zaal, met alle ampleur, met alle weelderigheid, hier ter plekke. Wie waren hier bijeen? Natuurlijk vertegenwoordigers van Holland, Zeeland aan de ene kant, opstandig en calvinistisch, en vertegenwoordigers van de 15 andere gewesten aan de andere kant, onder de opperleiding van niemand minder dan Philips van Marnix van Sint-Aldegonde, de directe medewerker van Oranje. Vandaar dat hij dat stempel van Oranje ook gedrukt is op de pacificatie van Gent. Willem van Oranje hoopt op een samengaan van de beide delen van de opstandige Calvinisten en de nog Spaans getrouwe katholieken om gezamenlijk de strijd te voeren tegen die muitende soldaten en tegen de tirannie van de koning van Spanje. Samen tegen de koning en zijn muitende horde. Hoe verdeeld de Nederlanden verder ook zijn. Want Holland en Zeeland blijven protestant, de rest van het land katholiek. Maar niemand, spreken ze af, mag meer om zijn geloof vervolgd worden, waar dan ook. Precies wat Willem van Oranje al vanaf het begin van de opstand bepleit. Ik raakte als jongetje van een jaar of 6, 7 enorm gefascineerd door Willem van Oranje. En begon dus ook van alles te verzamelen van de man. Dit soort prachtige plaatjes. En natuurlijk veel boeken. Postzegels van Willem van Oranje, munten van Willem van Oranje. Boeken die geen boeken blijken te zijn, maar wel Willem van Oranje op de voorkant. Kortom, alles, maar dan ook alles wat er van Willem van Oranje te vinden was, dat wilde ik hebben. Hoe kwam dat? Ik denk dat de aanleiding de televisieserie was die in 1984 werd uitgezonden. En waarin de pastoor van het Limburgse dorpje waarin ik opgroeide een rol speelde. Namelijk die van de pastoor. En hij gaf mij onder andere het script van de serie destijds. Dat zien we hier. En dat vond ik natuurlijk waanzinnig interessant. Willem van Oranje is natuurlijk bekend als een soort protestantse held. Maar hij was aanvankelijk katholiek toen hij aan het hof van de Habsburgse regering opgroeide. En hij trouwde ook met Anne van Buren. En dat was een katholiek huwelijk. En dat katholieke huwelijk werd door de pastoor van het dorpje waar ik opgroeide ingezegend. En dat vond ik als jongetje van 6, 7 natuurlijk waanzinnig interessant. Ego conjungo vos in matrimonium, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Ik denk dat je Willem van Oranje goed kunt karakteriseren als iemand die behoort tot het religieuze midden. En dat maakt ook zijn overgang van de ene naar de andere geloofsgemeenschap beter begrijpelijk. Officieel is Willem van Oranje in 1576 lid van de gereformeerde Calvinistische kerk. Daar is hij bij aangesloten een paar jaar eerder. Maar wat Willem van Oranje precies zelf geloofde, daar weten we eigenlijk heel weinig van af. En in ieder geval is zijn besluit om zich
bij die Calvinisten aan te sluiten, duidelijk ingegeven door politieke overwegingen. Hij heeft de steun van die Calvinisten nodig in zijn opstand. En zijn ter kerke gaan bij de Calvinistische kerk is dus duidelijk ingegeven door politieke overwegingen. Wat Oranje nog het meest wil, is iets wat zo simpel lijkt. Katholieken en protestanten die vreedzaam naast elkaar leven. Maar het idee dat de kerk van Christus niet meer één is, valt voor veel gelovigen amper te bevatten. Stel je voor, op het platteland van Vlaanderen. Deze straat en de straat hieromheen staan bekend als de Geuzenhoek, omdat die van oudsher verschillende protestantse families woonde en dit dus in een soort van katholieke zee één klein protestantse enclave was. Die gaat terug tot de 16e eeuw, de tijd van de hervorming. Het Calvinisme kwam toen heel sterk op hier in de zuidelijke Nederlanden. Maar door de militaire ontwikkelingen in die periode bleven er maar een paar kleine enclaves over, waarvan dit de enige is die door de eeuwen heen is overgebleven. Morgen. Goedemorgen, Wouter. Goedemorgen. Het Calvinisme is hier eigenlijk heel groot begonnen in de zuidelijke Nederlanden. Men wilde de bestaande kerk hervormen. Dus niet een nieuwe kerk stichten naast de Rooms-Katholieke kerk, maar de kerk zoals die was veranderen, radicaal veranderen naar het woord van God, naar de Bijbel. Wij zijn gewend geraakt aan dat er een veelheid van kerken bestaat. Maar in die tijd was er één kerk. En die wilde men hervormen. En het idee van verschillende kerken naast elkaar was een ondraaglijke gedachte, omdat men één God wilde aanbidden, één Jezus Christus. En de scheuring van het lichaam van Christus, van de kerk, was een ondraaglijke gedachte voor iedereen eigenlijk. Goede zondag, hè? Christus verscheurt. Het raakt niet alleen de kerk, het raakt alles, zeker voor Oranje. Zijn strijd tegen Philips II kan alleen een succes worden als katholiek en protestant samenwerken. Onvermoeibaar blijft hij pleiten voor een gezamenlijke opstand. Wat gaat Willem van Oranje dan doen om ons zover te krijgen dat we dat idee gaan steunen? Ja. Kijk, om te beginnen probeert Willem van Oranje iets te doen wat hij ook al eerder met succes in het noorden gedaan heeft. Namelijk te zeggen dat het conflict helemaal niet over religie gaat, maar over iets heel anders. Varkens. Varkens. We zien hier de Hollandse tuin. Dat is een manier om Holland te verbeelden. Gebied van de opstand. Gebied van de opstand. Dat gebied wordt door de leeuw verdedigd. Nou, dat is natuurlijk de Hollandse leeuw, tegen een aanval van varkens. En die varkens die staan voor de Spanjaarden. Om de tuin heen lopen ze het land kaal te vreten. En copuleren zelfs, afgeleid. Copuleren zelfs met een ezel. Ja, ook dat nog. En dat is denk ik omdat ze zeggen van ja, mensen die met de Spanjaarden meewerken, dat zijn domme ezels. Dus die laten zich naaien door de Spanjaarden, daar komt het op neer. Dus er is hier een strijd aan de gang die niet gaat over geloof, maar die gaat over Nederlander te zijn of Hollander te zijn tegen buitenlanders. En de truc daarvan is dat hij daarmee natuurlijk ook katholieken kan aanspreken. En de overgrote meerderheid van de Nederlanders is gewoon katholiek. Waarom zouden die in hemelsnaam meedoen met zo'n opstand? Nou, omdat die opstand niet over geloof gaat, maar over het verdedigen van Nederland tegen enge buitenlanders. Er staat iets hogers op het spel. Er staat iets hogers op het spel. En die religie, dat parkeren we gewoon even. Zo heeft Willem van Oranje het geprobeerd uit te leggen aan de mensen. En dat spreekt ook heel veel mensen aan. Is dat het begin van het idee van het Nederlandse vaderland? Nou ja, wat we tot op de dag van vandaag meedragen. Dat zie je hier ontstaan. Precies. Bij een propaganda-idee van Willem. Ja. In het zuiden zijn heel veel mensen, ook katholieken, helemaal gegrepen door dat idee dat er een patriotische strijd zou zijn tegen Spaanse buitenlanders en dat die ook door katholieken gesteund zou moeten worden.
maar ik hoor hem maar. Ja, deze eendrachtigheid die komt al heel snel onder druk te staan. Omdat ze de religie, ja, die kun je wel parkeren, maar die gaat natuurlijk niet weg. Dat blijft een probleem. Al heel snel blijkt dat de oplossing van Oranje niet werkt. In Gent om te beginnen, de plek waar nou juist de vrede was gesloten. Het katholieke stadsbestuur mag de protestantse minderheid niet langer vervolgen. Moet de gevluchte Calvinisten ook weer tot de stad toelaten. Maar niet langer onderdrukt gaan die Calvinisten meteen in de aanval. Vooral tegen de vele monniken in de stad. We zijn momenteel in het Augustijnerklooster in Gent. Dat is een van de oudste kloosters van de stad. De monniken hebben wel een moeilijke periode na die pacificatie. Je ziet dat er heel veel Calvinisten terugkeren. Die waren uitgeweken naar het buitenland, naar zogenaamde asielkerken. En dat zijn ja, toch wel vrij revolutionaire types, want die hebben heel duidelijke doelstellingen. Die willen van het Calvinisme de dominante religie in het graafschap Vlaanderen maken. En die willen dus ook heel duidelijk openbare predikatie, wat ingaat tegen die pacificatie van Gent. Als de protestanten niet meer vervolgd worden, gaan ze een staatsgreep plegen. Ze zijn in de minderheid, de protestanten, maar het is een zeer actieve, militante minderheid die zich door niets en niemand laat in de weg staan. Het is bijna een mirakel dat een zo kleine groep in staat is geweest om de macht in de stad te grijpen en een revolutionair bestuur op de been te helpen, wat ze dan ook doen, Sander en Daags. Op dit schilderij staan Willem van Oranje, aan zijn rechterhand de protestanten, aan zijn linkerhand de katholieken. De protestanten, onder leiding van Jan van Heinbiesen, vestigen een autoritair regime dat meteen duidelijk maakt dat het een Calvinistische republiek wil oprichten. Waar dus van enige uitoefening van het katholicisme geen sprake meer is. Ja, je ziet dat die Calvinisten heel snel maatregelen nemen om het leven van die katholieken moeilijk te maken. Een paar maanden nadat zo'n stadsbestuur geïnstalleerd is, worden er soldaten in het klooster gelegerd. Wat er ook gebeurt, is dat die kloosters geen klokken meer mogen luiden. Dus die katholieken moeten zich echt nederiger gaan gedragen. Het conflict escaleert pas echt wanneer er een bericht binnenkomt uit Brugge dat monniken daar sodomie gepleegd hebben. En het stadsbestuur in Gent is heel snel om daarop te reageren. En daar zit een zeer duidelijke strategie achter. Hè. Als je tegennatuurlijke seksualiteit pleegt, ja, dan is je religie natuurlijk ook verdorven. Dus die beschouwen dat echt als een geschenk uit de hemel. En een paar dagen later stormen hier 200 soldaten die kloosters binnen. Die monniken zijn doodsbang uiteraard, want die soldaten gedragen zich echt als helse duivels. Zo staat er in een kroniek te lezen. Er waren hele troepen mensen die door de stad trokken en alles wat iets te maken had met kerk of klooster of abdij, vielen ze binnen. Alles werd stukgeslagen, de beelden werden naar beneden getrokken, de schilderijen werden verbrand. Kostbaarheden, het goud en het zilver, werd gestolen. Die plunderingen die zijn in onze stad gigantisch geweest. U bent nu in de Sint-Baafskathedraal van Gent. Hier is een gigantisch rijk patrimonium. Een deel is afkomstig uit de middeleeuwen, maar dat is een heel beperkt deel. Want het grootste deel van wat er was in de oude kerk is vernietigd. Ik kan me voorstellen, als ik de beelden zag van wat IS deed met bepaalde tempels, dat moet gelijkaardig geweest zijn. Zo een volkswoede die zich, ja, die opgekropt was en die zich, ja, niet meer in toom kon houden. Per uitzondering zijn er nog een aantal objecten bewaard gebleven die we koesteren als onze grootste schatten. Hier kan u zien hoe het hoofd van het beeld afgeslagen is,
hoe men het centrale gedeelte van de epitaaf vernietigd heeft en hoe ook de wapenschilden van de kwartieren van de adellijke familie vernietigd zijn. Mensen treffen graag andere volkeren in hun cultuurschat. Ja, de cultuurobjecten vernietigen, dat treft een volk in zijn hart, denk ik. Dat is één voor de nieuwe machthebbers. De bijl in steen, hout, zilver, goud. Daarna rekenen ze af met de monniken in de stad. Allereerst de vermeende zondaars. Het loopt eigenlijk vrij slecht af voor die monniken. Die worden gearresteerd en effectief veroordeeld voor sodomie. En die worden hier naar de vrijdagmarkt gebracht. Die markt staat bomvol met mensen. Maar ook het stadsbestuur is hier aanwezig. Die hebben zelfs een huis gehuurd om vanop het balkon te kunnen toekijken naar het schouwspel. En een van die monniken heeft wel een zeer persoonlijke band met het stadsbestuur dat verantwoordelijk is voor de veroordeling. Het gaat dan om Claes Daneels, dat is een jonge Augustijnermonnik die het petekind is van Jan van Hembize, de sterke man van het regime en de radicale Calvinist binnen de stad Gent. En het verhaal gaat dat Jan van Hembize er persoonlijk voor gezorgd heeft dat Claes Daneels, zijn eigen petekind, een bekentenis wegens sodomie heeft afgelegd. Hè? En dan zou hij die jongen beloofd hebben dat hij wel vrijkomt. Maar dat blijkt dus om een valse belofte te gaan. Het was God geklaagd om de rouwkreten van de monniken te horen en het misbaar dat ze maakten tijdens hun doodstrijd. Vooral van die jongste broeder, een onschuldig schaap, dat Hembize met veel vleierij en belofte tot een bekentenis had gebracht. Peetje, Peetje, riep hij, is dit wat gij mij beloofd hebt? Want Hembize was een peetvader. Dat zorgt natuurlijk voor een heel emotionele reactie bij de omstaanders die tot tranen toe bewogen zijn, als je bepaalde kroniekschrijvers mag geloven. Iedereen begint hier te smeken om de vrijlating van die monniken, maar dat gebeurt natuurlijk niet. Die gaan effectief in vlammen op voor hun vermeende zonde. Zo grijpen militante Calvinisten de macht. In Gent, maar ook in andere grote steden in Brabant en Vlaanderen. Daar gaat het ideaal van Willem van Oranje. Een gezamenlijke opstand van protestant en katholiek. Voor katholieken in het zuiden wordt het een hel. En ook in het noorden pakken de Calvinisten door. De meeste steden daar hebben ze al in handen. Alleen Amsterdam, nu net dat grote Amsterdam, is al die jaren katholiek gebleven en loyaal aan de Spaanse koning. Maar ook dat bolwerk proberen de Calvinisten nu te slechten. Met een blokkade van de haven. Maar die blokkade, daarmee wordt eigenlijk de slagader van de Amsterdamse economie, hier de haven, lam gelegd, want er kan geen schip meer het IJ in of uit. En daarmee raakt Amsterdam in grote economische problemen, want de handel hier op het IJ ligt stil. Maar het zorgt ook al heel snel voor voedseltekorten. Er breekt hongersnood uit. En Amsterdam kan dus eigenlijk geen kant meer op. Steeds hopelozer raakt de stad in de wurggreep van zijn protestantse buren. Waar is er nog plaats voor katholieken? Een monnik die juist naar de stad gevlucht was, is ten einde raad. Bijna iedereen voelde zich wanhopig. De mensen zagen dat ze tussen twee vuren zaten. Er was de keuze zich aan de Calvinisten te moeten onderwerpen of honger te moeten lijden. Dit was ooit een katholiek klooster. In 1578 was deze serene kloosteromgeving inmiddels veranderd in een overvol chaotisch vluchtelingenkamp. Amsterdam ving in deze jaren heel veel katholieke vluchtelingen op uit de omgeving. Dat waren religieuzen die op de vlucht waren geslagen voor de troepen van Willem van Oranje. En er waren ook nog talloze gewone katholieke mannen en vrouwen die niet geloofden in de toekomst van een
protestantse of rebelse samenleving. En die naar Amsterdam trokken, een van de weinige steden in Holland die nog trouw bleef aan de koninklijke regering. En vele van hen kwamen in dit soort kloosters zoals hier terecht om onderdak te vinden. Het was hier bomvol. Er waren ook veel daklozen. Dus de omstandigheden hier waren ellendig. Hoe wij ons voelden is niet te beschrijven. We moesten het einde met geduld afwachten. Want we waren aan handen en voeten gebonden en hadden geen ander toevluchtsoord dan Amsterdam om ons schuil te houden. En de blokkade op het water is niet meer het enige gevaar. Ook rond de stad verzamelen zich protestantse ballingen die eerder juist uit Amsterdam gevlucht zijn uit angst voor vervolging door het katholieke stadsbestuur. En die protestantse ballingen grijpen hun kans nu de Calvinisten overal oprukken. Net als in Gent ruiken ze de macht. Het zijn allemaal brieven die zijn gestuurd door Amsterdamse ballingen. Gevluchte Amsterdammers aan hun buren, familieleden, mensen in Amsterdam, mede-Amsterdammers. Waarin zij oproepen ook in opstand te komen tegen de Spaanse koning. Ze hadden in veel gevallen een rol gespeeld in die periode van de beeldenstorm en de troebelen daarna. En die op het moment dat Willem van Oranje weer terugkomt in 1572 en de gewapende strijd is begonnen, ook weer terugkeren naar het heroverde gebied. En vanaf daar hun mede-Amsterdammers bombarderen met propagandabrieven. En, ja, en daarin proberen voormalige buren en familieleden op te jutten, op te stoken om het juk van de Spaanse slavernij van zich af te werpen. Deze is dat. Het zijn twee dezelfde brieven, dus daaruit blijkt ook weer dat er dus verschillende kopieën van dezelfde brieven ook werden verspreid om ervoor te zorgen dat een nog groter gedeelte van de bevolking die brieven onder ogen kreeg. Hierin staat: het is in uw handen om niet alleen Holland, maar ook de gehele Nederlanden uit deze zware binnenlandse oorlog, jammer en ellende te bevrijden. Verlos uzelf en uw buren en medebroeders van het juk van de vreemde tirannen en verdervers van ons vaderland. Ja, dat kan die ballingen natuurlijk niet snel genoeg gaan, want die willen terug naar hun huis, naar hun familieleden. Maar ja, helpt zo'n enkele brief dan? Een enkele brief misschien niet, maar als dat er heel veel zijn en ze worden gekopieerd en verder verspreid en versterkt door andere media, dan zet het zeker wel zoden aan de dijk. Je ziet ook dat er echt een klimaat van angst ontstond. Eigenlijk ziet het stadsbestuur geen andere mogelijkheid dan te gaan onderhandelen met de rebellen. En dat leidt tot een zogenaamde satisfactie, een verzoening. In die satisfactie wordt afgesproken dat Amsterdam de zijde van de opstand zal steunen, Willem van Oranje zal erkennen als stadhouder. Maar ook dat Amsterdam een katholieke stad blijft en dat de vervolging van protestanten voorlopig wordt opgeschort. Maar al snel blijkt dat die protestanten helemaal niet van plan zijn om zich aan die satisfactie te houden. Ze zijn zeker een minderheid, maar wel een zeer goed georganiseerde minderheid. En bovendien een minderheid die de steun heeft van de Staten van Holland en bijvoorbeeld ook van de schutterijen in de stad. En daarmee hebben ze dus ook een belangrijk militair pressiemiddel in handen, waarmee ze een paar maanden later een staatsgreep plegen en het katholieke stadsbestuur alsnog afzetten. Uiteindelijk pleegt de protestantse minderheid een coup. Ze grijpen naar de wapens. Ze zetten het voltallige stadsbestuur, zetten ze de stad uit. Dat zie je hier op een hele mooie prent van Jan Luiken. Hier zie je de Dam, het stadhuis en de Waag. En hier zie je dat het voltallige stadsbestuur samen met hier een aantal minderbroeders, dus een aantal priesters en monniken, in schuitjes wordt gezet en de stad uit wordt gevaren. Dat is het einde van het katholieke Amsterdam, inderdaad. En het begin van het protestantse Amsterdam, zoals wij dat kennen en dat de Gouden Eeuw inluidde.
De meeste van de mensen in dat bootje zien hun geliefde katholieke Amsterdam nooit meer terug. Ze worden afgezet op de Diemerzeedijk, even buiten de stad. De plek waar traditioneel misdadigers die waren verbannen ook de stad uit werden gezet, letterlijk uit die samenleving werden verstoten. En vanaf daar gaat ieder zijns weegs. Katholieken vluchten weg uit alle steden waar protestanten de macht grijpen. Naar ballingsoorden over de grens. Zoals Kalkar in Duitsland. Willem van Oranje had gezegd dat ze hun plek in de samenleving zouden houden als ze zijn opstand zouden steunen. Maar Oranje houdt geen woord. Verbitterd proberen de verdreven katholieken in het buitenland weer op te krabbelen. Met in hun bagage soms nog wat herinneringen uit de kerken die ze hebben verloren. Ja, schön, dat was we hier hebben. Ja, dat was maar even af. Dit is een monstrans. Dat is de plek waar de hostie, wat we zeggen het lichaam van Christus, wordt bewaard en wordt getoond aan de gelovigen. Dus eigenlijk het heilige der heiligen. Deze monstrans komt uit de Oude Kerk van Amsterdam. Daarvoor is hij ook gemaakt. En hij is door Cornelis Brouwer, door de burgemeester van Amsterdam, mee naar Kalkar genomen. Ik denk dat voor vluchtelingen deze monstrans een hele bijzondere betekenis heeft gehad, omdat hij je natuurlijk herinnerde aan het Amsterdam dat je kwijt was geraakt. We zien hierboven ook Sint-Nicolaas, de patroonheilige van Amsterdam. Het is ook echt een Amsterdams object. Maar het is ook een religieus object, een spiritueel hulpmiddel waar je troost kunt vinden en ook kunt bidden tot God voor een betere toekomst. Kostbaar? Buitengewoon kostbaar, ja, ja. Dit was echt zo'n beetje een van de kostbaarste objecten uit de Oude Kerk. Je ziet ook het enorme rijke zilverwerk. Dit is echt het bling-bling van de 16e eeuw. Het is een spectaculair schilderij waarop we Cornelis Brouwer zien, burgemeester van Amsterdam, en zijn vrouw met hun gezin. Dit schilderij hing aanvankelijk in de Oude Kerk in Amsterdam, een van de kapellen, maar werd door de familie meegesmokkeld naar Kalkar op hun vlucht. Indrukwekkend en ook dramatisch. Ze waren vaak hun baan kwijtgeraakt, hun bezittingen soms ook, maar vooral ook hun sociale netwerk, hun contacten. En wat je ziet is dat juist die erbarmelijke omstandigheden ook zorgt voor een enorme lotsverbondenheid tussen vluchtelingen onderling. En tot een verharding van standpunten, van ideeën. En een zekere, wat wij nu zouden noemen, religieuze radicalisering ook. En die radicalisering die werd bij heel veel vluchtelingen ook beïnvloed door de Jezuïeten. Dat was een relatief nieuwe priesterorde, een zeer charismatisch, maar ook militante, dat wil zeggen fel anti-protestantse priesterorde, die zich in heel veel asielzoekerscentra ging ontfermen over die katholieke vluchtelingen uit de Nederlanden. Vluchtelingen, zeiden de Jezuïeten, dat is helemaal niet om je voor te schamen. Dat is niet het gevolg van een losersmentaliteit. Nee, vluchteling zijn is juist iets om trots op te zijn. Iets wat je mag dragen met eer. Want daarmee laat je zien dat je hebt gekozen voor God, voor de katholieke God en de ware kerk, en voor de wettige regering van Philips II. En daar zul je vroeg of laat voor beloond worden. Dus die vluchtelingen die worden ook als wij gepresenteerd als de stoottroepen van een nieuw, zelfverzekerd en ook militant katholicisme. En zo blijkt het katholicisme nog niet helemaal verloren. Het wacht zijn kans af om terug te slaan. En die kans komt al na een paar jaar. Dan stuurt de Spaanse koning verse troepen naar de Lage Landen, onder leiding van een geslepen bevelhebber. De hertog van Parma. Die herovert vanuit het zuiden in hoog tempo het gebied dat eerder aan de Calvinisten was verloren. Met als kroonjuweel Gent.
Het loopt slecht af. De hertog van Parma komt, weet alle katholieken en anti-oranje gezinden rondom zich te verenigen. En van zuid naar noord weet hij de ene na de andere stad in te nemen. Uiteindelijk ook Gent op 17 februari 1584. Een derde van de Gentenaren die niet akkoord zijn met het Spaanse regime dat opnieuw wordt ingevoerd, gaat uitwijken, hoofdzakelijk naar de Republiek. Een derde, dat is 15.000. En Gent blijft verarmd achter. Het Spaans en katholiek regime wordt overal opnieuw gevestigd. En op korte termijn is het streven van Willem van Oranje hier in het zuiden, in de katholieke, opnieuw Spaanse gewesten, vergeten. 1584. Het is nog maar 7 jaar na het begin van de Calvinistische opmars en het is alweer voorbij. Opnieuw valt het grootste deel van de Nederlanden onder de Spaanse koning. Weg protestantse heerschappij in het zuiden. En weg ook de hoop dat katholiek en protestant kunnen samenwerken. Tijd om af te rekenen met die plaaggeest die zulke ideeën verspreidde. De vervloekte en nu onmiskenbaar ook mislukte Oranje. Wat ieder kan zien is dat de verwarring en de rampen waar onze landen onder lijden veroorzaakt worden door deze bozaardige huichelaar. Indien iemand ons zou verlossen van voornoemde pest, zullen wij hem en zijn erfgenamen belonen met een bedrag van 25.000 kronen, naar keuze in grond of in geld. Dit is dus Philips II over Willem van Oranje, wanted. Dead or alive. Zo is het inderdaad. Ik vraag me af, Philips is de wettige heer over de Nederlanden. Mag hij dit doen? Nou ja, onder Spaans recht mag hij dat. Dit is niet illegaal wat hier gebeurt. Maar het is een heel extreem middel wat je niet elke dag kan inzetten. En het beeld van Willem dat hier wordt neergezet, ja, is eigenlijk dat van een terroristenleider, zouden we nu zeggen. Hè? Iemand die oproeren veroorzaakt, die zich van allerlei extreme middelen tot en met fake news bedient, volgens dit stuk. En dat is wat hier gearticuleerd wordt. Dit kan zo niet langer doorgaan. Deze man bedreigt de hele samenleving en moet uit de weg geruimd worden om weer rust in die samenleving terug te brengen. Dus Balthasar Gerards staat in dienst van een verstandig landsbelang. Ja, de mensen worden opgeroepen om in het belang van de samenleving deze terroristenleider om zeep te helpen. En het idee is dat daarna de rust zal weerkeren. Dat is de gedachtegang die hier wordt neergezet. We zijn in stadsgevangenis Het Steen. En dat is de plek waar Balthasar Gerards vrijwel direct na de moord naar werd overgebracht. Balthasar Gerards werd meteen gepakt. Geen kans op ontsnappen. En dat wist hij misschien ook wel. Het eerste wat Balthasar Gerards doet in deze ruimte is vragen om pen en papier. Hij wil een bekentenis afleggen. Waarom? Het is voor Balthasar Gerards heel belangrijk om vast te leggen waarom hij de prins vermoord heeft. Niet vanwege het geld. Er is een enorm bedrag uitgeloofd. Niet vanwege de adellijke titel die hij zou krijgen. Hij doet dit omdat Willem van Oranje een ketter is. En die ketter moet uit de weg geruimd worden. Na de schriftelijke bekentenis willen de folteraars kijken of het nog iets scherper kan.
zijn er handlangers? Wie was de opdrachtgever? Maar ook willen ze hem straffen. Dus hij gaat op de pijnbank. Zijn ledematen worden gebroken, hij wordt boven een vuur gehangen. Dit hele tafereel eindigt na 4 verschrikkelijke dagen op de markt. Daar wordt Batser Gerards uiteindelijk terechtgesteld. Batser Gerards wordt geëxecuteerd. En dan wordt er in Frankrijk dit schilderij van de man gemaakt. Ongelooflijk slecht schilderij, maar wel een schilderij met een boodschap. He, dus aan de ene kant zie je hem staande op het zwaargewonde lichaam van zijn slachtoffer, Willem van Oranje. En tegelijkertijd reikt een hand vanuit de hemel een lauwerkrans aan. En dat wil hij weten ook, want hij wijst naar boven. De boodschap van dit schilderij is natuurlijk: goed gedaan, jochie. Dus dit is een man die wel bewust zijn leven offert voor religieus geïnspireerd geweld. Ja, ja, een zelfmoordterrorist, zo zou je hem kunnen noemen. Dus in deze strijd, iedereen maakt elkaar uit voor terrorist en heeft er nog goede argumenten voor ook. Wat zegt dat? Nou, dat laat ons vooral weten dat dit geen gewone oorlog is. Hè, waarin twee legers en twee staten tegenover elkaar staan. Dit is een typische burgeroorlog, waarin buren tegen buren, familieleden tegen familieleden, waarin eigenlijk alle partijen door elkaar lopen. Je altijd moet oppassen voor en over je schouder kijken. Het is een tijd van complete verwarring. Overal in Europa, niet alleen in de lage landen. Dat is de complexiteit waar iemand als Willem van Oranje mee te maken heeft. Als je het ergens mee zou moeten vergelijken, hè? Heel diep in de put, zeg je, iets nu. Hoe erg moet je het je voorstellen? Ja, Syrië. Of, een aantal jaren geleden Noord-Ierland. Alle vertrouwen was weg. Iedereen is geobsedeerd door dat conflict. En de samenleving is gedesintegreerd. Dat is het probleem. Op deze plek in de Nieuwe Kerk in Delft is Willem van Oranje begraven. Eerst met een heel eenvoudig monumentje en later met dit enorme, imposante grafmonument. Op het grafmonument is Willem van Oranje 2 keer te zien. Hier vooraan een strijdbare Willem en aan de zijkant een prachtig beeld van een slapende Willem van Oranje. Het grafmonument is gereed gekomen rond 1621. En dat is dus bijna 40 jaar na de dood van Willem van Oranje. Je moet je voorstellen dat op het moment dat Willem van Oranje vermoord wordt in 1584... is men wel zo'n beetje klaar met Willem van Oranje. Het is echt niet voor iedereen een grote ramp. Katholieken voelen zich verraden door hem. Protestanten vinden hem niet rechtlijnig genoeg. Hij heeft al weinig successen geboekt de laatste jaren. Een groot grafmonument is niet aan de orde. Dat grafmonument wordt opgericht als er een ander doel in zicht komt. Maurits pleegt min of meer een coup aan het begin van de 17e eeuw. Wil een dynastie stichten, een Oranje dynastie. En heeft een founding father nodig. Nou, daar ligt City, onze founding father. Monument was iets waar je dan best weer mee gezien wilde worden. Als je tenminste protestant was. In je beste goed, in het zwart, de kinderen nabij. Kijk ons. Maar dat was dus wel tientallen jaren na de dood van Oranje.
Volgende keer in 80 jaar oorlog. De koning van Spanje raakt in het nauw. Soldado cristiano, no? De Christian soldier. Halt! De zoon van Willem van Oranje begint een militaire revolutie. 2, 3, 4! En de Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden stapt op het wereldtoneel. Nederland is de wieg van het oorlogvoeren. NTR, speciaal voor iedereen.